Hoi, ik ben Erwin de Vries. Ik wil hem graag mijn huisje laten zien. Nou, dit is de keuken. Ik ga een kastje erin, koelkastje en een gootje helemaal water. Een oventje en een radiootje voor de gezelligheid. Kun je lekker warm eten maken. Stopcontact en om het licht onder te doen. Nou, en dit is de zithoek. Hier eten we altijd en zetten we maar wat fruin. Nou, ik ga hier een mooi plankje maken, mooi een inhong en morgen van leuke dingen staat die er al hier maken maatje. En nou ja, hier zit wel altijd wat. Ik ga zelf het huisje bouwen. Mijn vriend had me wel gauw even geholpen. En ik hield al heel lang in mijn hol om mijn eigen huisje te bouwen. We kunnen de tafel omtoveren tot het bed. Oké, zo kunnen we hier sliepen nou. Zo lezen ze hier dan. Dus het werkt altijd wel gauw. Ik ga eerst een tekening maken. Toen ben ik begonnen in loods de vlieren te bouwen. Gewoon uitmeet alles. En toen ga ik de moorden in elkaar zetten. En toen op een dag, ga ik de moorden binnen in elkaar zetten. En toen op een dag hier en daar zit het hele huisje. Nou, dit is de trap naar mijn slipkamer, mijn domein. Nou, dit is de slipkamer van mij zelf. En ik ga hier een leuke verzameling gakkastjes. Eigenlijk zo'n op een kermis. Ik hou wat mooie trekkers, vind ik altijd wel leuk. CQ. En een mooie foto van mij en mijn broer. Op het dak daar ga ik ook nog een dag die. En toen ben ik begonnen al planken aan de bovenkant erop te spiekeren. Toen maar de boormachine, de tekker. En nou, zo gaan we dat een beetje binnen maken. Toen ben we boeten, aan de bovenkant bezig geweest. Straten, uitgraven, ophegen. Nou, dan gaan we hier een rutje die op mijn dicht kan. Dan heb ik een wijd uitzicht van het frisse lucht. Ik ken wel aardig, want het zijn zo'n meisje ook altijd wel. En een beetje stroom onderlezen en zo. Oren wel een beetje door. Ik zie vooral bij orenmeisjes heel veel en leer ik. Van mijn hart die is vroeger ook timmerman geweest. Dus zo leren we dat al wat.